Zullen wij met de jochtjes beginnen? We weer op Volksdag staan en we versieren de Kriesbeer. Dat doen we elke keer met huis allen. Een gezellig samen zijn met een Kriesbeer met Boshel. Ik denk uit de Beestersweg. En daar ben je de eigenaar steeds maar. Ik ben er maar mooi gekleed. Ja, maar een beetje in de overtreffende trap, hè. Je roert al zo mooi en dan word je eventjes direct eruit blinken. Nou, dat lukt. Het is ook eventjes stilstaan op een vrijwilligersseizoen hier op Vogelzangstaten. Mijnlander even wat eten, wat drinken. Dadelijk hebben we een leuke presentie voor de vrijwilligers. Ik een soort van dank, want het is net samen wat dat die mensen hier al hier een hele protevrije tijd en energie insteken om het landgoed, wat wel in de stichting zit, maar ook nog weer particulier is om dat in stand te houden. Je bent van de ballen? Ja, van de ballen en de slingers. Maar binnen dit nou ook hele oude ballen? Ja, dit zijn hele oude ballen. Elke keer gaat er weer de zolder en dan gaat er wat stikken en we smeten er zelf wel eens wat bij. Of een andere kleur in de BMH en ja, bij wel oude ballen. Het is heel vaak weer van het binnen waar mij was. Dus elk had zijn eigen midden hier om hier te zitten. We hadden hier een bepaalde leefde van Sinten en Staten steeds maar. Je bent de coördinator. Nou ja, het wordt in de neem. Ik kijk er zwak voor dit plak en ik vind het fantastisch om hier te wezen. Ik kom hier altijd in een soort van tijdloosheid en dat is in een druk bestaan dat heel fijn. Ik vind het gewoon een geweldig prachtig plakje. Heel mooi is het. Als ik hier binnen ren, dan ga ik weer waarom in de tijd. En prachtig gewoon. Het is gewoon iets, ik ben heel 20 hier, maar ik krijg nooit die nocht van wat je rijer is. En dat is de aantrekkingskracht van een staat, denk ik. Ik wil het heel graag behouden voor uw jeugd. Dat die echt weten wat voor mooi is en wat voor de skiernis er achter zit. En daar doe ik het voor, vind ik heel leuk. We hebben het hier over etiketten, over een heel rijk verliezen. Ja, gewoon heerlijk om hier te wezen. Er zit geen plan achter. Nee? Nee. Hang er maar wat in. De man die zei, die zet hem del en wie ging je overal maar wat. Er zit geen hiërarchie. Wie ging je overal maar wat is leuk, Het is soms ook een bonte kleuren, maar de kist van de wijnhuis juist het dan net. Hij had er wel een beetje doelen hoor. Over een kerstboom. En versieren? En versieren? Ja, ik heb mijn vrouw versierd en ik versier elk jaar de kerstboom. Dus. Ja, dat is hartstikke mooi. Ik ben nu 43 hier. En, ja. En we hadden ook altijd mij die strakke glasje glühwein en ja, een gezellig meidje. Dus we hopen dat de mensen het een beetje leuk vinden. Als ze zijn wel rijden, dat ze even zeggen eruit van oh, gezellig. En de Kriesbeer? Het ziet er toch prachtig uit. Het is net een klassieker, het is lekker kids. Van Boetenau is het goed te zien. We hebben nou toch in bezoekers die komen als ze in maaien weer. Nou, hoe mooi is dat?